We gaan het vandaag hebben over de bloemetjes en de bijtjes, maar dan zonder de bijtjes. We gaan het alleen maar hebben over bloemetjes. Maar met de tips die ik je vandaag ga geven kan het misschien wel leiden tot de bloemetjes en de bijtjes. Welkom, mijn naam is Colin. Niet al te lang geleden hebben we het gehad over hoe je je moet kleden bij een white tie gala. Als reactie daarop kreeg ik een verzoek om wat dieper in te gaan op corsages die je vaak moet regelen voor een gala. En dat vond ik eigenlijk wel een heel erg leuk idee, dus we gaan het vandaag hebben over corsages. Ik heb zelfs deze twee attributen mogen lenen om dit filmpje tot een succes te brengen. Dus dankjewel Alex. Voor een plechtige gelegenheid wordt op de linkerborst een bloemstuk gedragen, oftewel een corsage. Deze maak je met een veiligheidsspeld of een magneet vast aan je kleding. Beide opties hebben zo een voor- en nadelen. Een speld maakt ongewenste gaten in je kleding en een magneet is vaak wat duurder. Bovendien kan een zwakke magneet moeite hebben om het corsage op zijn plek te houden. Blijf nou eens zitten. Voor een gala regelt de heer een corsage voor zijn date. Behalve tijdens een schrikkeljaar, dan regelt de dame een corsage voor haar date. Naast dat het een hele feestelijke en elegante toevoeging is aan je outfit, zorgt een corsage ervoor dat men duidelijk kan zien met wie jij deze gelegenheid attendeert. Als dates hebben jullie namelijk matchende corsages. Ik haal meestal een mooi bloemstuk bij de bloemist, maar als je zelf een creatief knutselbeest bent, kan je natuurlijk zelf ook iets in elkaar flansen. Mijn eerste en misschien wel belangrijkste tip is dat je op tijd je corsage regelt. De meeste bloemisten doen er echt wel meer dan een dag over om een corsage in elkaar te knutselen. Heb je ze vrijdag nodig? Ga gewoon maandag al langs de bloemist. Kom niet diezelfde middag nog binnenwandelen. Om te beginnen wil je niet uitgescholden worden door de bloemist. Je wilt niet je date teleurstellen. Je wilt geen slechte indruk achterlaten bij de ouders van je date. Zelfs je moeder gaat boos op je worden. De negatieve gevolgen zijn gewoon veel te groot. Oké, je hebt dus de corsages op tijd geregeld. Goed bezig. Maar hoe moet je ze dan vastmaken? Guys, het is niet zo moeilijk. Linkerborst. Bloemetje wijst naar boven. Ladies, ook linkerborst, maar het bloemetje wijst dan naar beneden. Waarom altijd de linkerborst? Dat bloemetje die de link legt tussen jou en je date, die ligt nu zo dicht mogelijk bij je hart. Oh, zo lief. Nou, een kleine kanttekening. Het komt vrij regelmatig voor dat een gewoon corsage niet zo handig is voor de vrouw om te bevestigen aan haar jurk. Misschien steelt ze de show met een sexy strapless jurk. Misschien zou een bloem de fancy versiering op haar jurk juist verpesten. Je weet maar nooit. Gelukkig kan je dit simpelweg oplossen door een polscorsage te halen voor je date. Die bevestig je dus om de linkerpols. Dus let hierop als je een corsage bestelt voor je dame. Maar dan, hoe weet je hoe je de juiste bloemen uit moet kiezen voor je corsage? Als heer heb je het vaak niet zo moeilijk, aangezien de meeste bloemen wel mooi combineren bij de neutrale kleuren van je pak. Als dame kan je jurk uit alle kleuren van de regenboog bestaan en dan wil je je liever niet vertonen in de meest afgrijselijke kleurencombinatie ooit. Dus ga voor een kleur die de jurk complementeert. Heel officieel moet de heer er op de koffie bij de dame via subtiele hints erachter komen wat de kleur van de jurk is. Maar inmiddels vind ik dat een beetje ouderwets. Bovendien zijn wij mannen niet echt bepaald goed in het oppikken van hints. Dus zorg er gewoon voor dat je goed met elkaar communiceert welke kleuren wel of niet handig zijn. Bloemen in verschillende tinten van dezelfde kleur als de jurk is bijvoorbeeld een veilige optie, maar niet per se verplicht. Dames en heren, de boodschap is duidelijk. Kies gewoon een mooi bloemetje uit waar jij en je date de show mee kunnen stelen. Gelukkig ben ik er nu van overtuigd dat het jou helemaal gaat lukken. Ik ben heel benieuwd wat jij van deze video vond. Over welk onderwerp zou jij graag zien dat ik een video maak? Laat het me weten op Facebook, Twitter, Instagram of in een reactie hieronder. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.